Vrienden van de Maastrichter Vastelavond. Ik weet niet of u nog kunt rappelleren, maar het was dat ik op het proevenement tijdens de borrel tot voor de eerste keer de Vrienden van de Maastrichter Vastelavond lanceerde. Die avond waren we met z'n 11. Dus hadden we eigenlijk al een vriendenclubje. Inmiddels mag ik u meedelen, tot weer, met dus allen, met 206 vrienden van de Maastrichter Vastelavond zien. Like the